zag tegen naar Jeruzalem, de tempel in. Niet er alles goed opgenomen hier, kwam er met de tolven naar Betanië, want het wie al jong worden. Het wie met 2 dagen Peerske, het feest van het onzworen breer. De heilige priesters en de wetleraars bezochten uit te vinden hoe ze Jezus te moek in haar macht krijgen en neermee te komen. Ze tochten net op het feest, want het maakt geen opschoren bij het volk. Doet er in Betanië weer bij Simon de Melaatske in een huis en daar aan tafel kwam er een vrouw met een albasteren flessen vol echte dure nardusmalsen. Nadat ze de flessen iepenbrutsen hier, geeft ze hem die over de holle uit. Nou winter gewoon, die lelijk zin was zijn. Wat jouwt nou soms wijsminken van de balsem? Die balsem jongens van volle meer dan 300 denarius verkocht worden. En dat geldt aan de arme jongen. Ze wie een boer op haar. Maar Jezus zei: Iskariot, een van de 12, naar de heilige priesters om hem aan haar oor te leveren. Op de eerste dag van het feest van het onzworen breer, de dag van het Peerskalaamslachtje, zijn zijn leerlingen tegen hem: waar willen jou dat wij heen gaan om het Peerskemeel van jou eten meidje? Toen stuurde hij 12 van zijn leerlingen erop uit en zei tegen haar:
bij de tafel heen te eten, zei Jezus: Amen, ik zeg het je, ik van in ze mij verrieden en overleven. In volle stellen, die bij mij altijd zitten.
gezongen in, gingen ze naar de Olivenberg. En Jezus zei zijn harren, zei Petrus tegen hem, als troffelen ze ik alle jaren, ik net. Jezus zei tegen hem, Petrus uit, al moet ik bij jou sterren, ik zal nooit zeggen dat ik jou net ken. En ze praten ze alle jaren. Ze kwamen op het steen dat Getsemane heet. En Jezus zei tegen zijn leerlingen, Petrus, Jacobus en Johannes namen mij. En hij begon tegen ontheisteren en mismoedig te worden. En hij zei het zijn harren, ik had slimte kweer als hier om neer. Als mij wacht. toen kwam er een eindje verderop. Liet de moeder de grond vallen en bidden dat die oren hem voorbij gaan mocht. Als het mogelijk weer. Hij bidde. Doch is het
sloegen de handen aan hem, houden hem vast. Een van de omstanders lust het zwet, houden op een feind van de hegenpriester in en sloegen met eer aan. Toen zei Jezus tegen haar: Als wir Daumen rauchen, sagen wir Wort in mein Mund in mein Stirn. Mein festen nehmen. Den und dein bei mir Tempo, der Strecken zu der Rade Ota, Ligos dort Massavese, Samas der Schrift, es nicht Toen lieten de leerlingen hem alle jaren in de steek en namen de wiek. Maar een jong feind kwam hem achterna. Die hier een linnense doek om het bleer te leef. Ze wouden hem pakken, maar hij liet het doek los en naaide nerken uit. Ze brachten Jezus bij de hegenpriester. Daar wienen alle hegenpriesters, oudsten en wetleraars binnengekomen. Petrus volgde hem voor vieren, want in de voorhof van de hegenpriester. Daar stiert er bij het eerstvolk en waren we hem bij het vuur. De hegenpriesters en het hele Sanhedrin bezochten een getuigenis te Jezus te krijgen om hem deertje te kennen. Maar ze vonden niet. Wel brachten ettelijken een vals getuigenis in hem in. Maar de getuigenissen weer net mij en dwar in het lik. Toen kwamen enkel de leur steen en brachten als valse getuigenis in hem in. Wie hebben hem zezen jet? Ik zal die tempel die terug meeskahan maken is, afbreken en in 3 dagen een oren in zonder meeskahan weer opbouwen. Maar in hierin strikten haar getuigenissen net mij en waar. Toen joeg de hegenpriester hem overheen. Groen naar het midden daar en vregen Jezus: jou en jou geen antwoord? Wat getuigen deze meisjes jou? Maar Jezus hoorde hem stil en joeg geen enkel antwoord. Toen stelde de hegenpriester hem nog een vraag en zei: binnen jou de Christus, de zoon van hem die het heeg te prijzen is? Stikken en zei: waarvoor hebben wij nog verlet van getuigen? Jim hebben de godslaster jet. Wat denkt je me? En alle jaren spreken ze het deervonnis voor hem uit. Want begonnen hem te bespuien, dienen hem een blinddoek voor, joegen hem stompen en zijn: profeteer je eens? En de wachten sloegen hem weg. Wils Petrus onder in het voorhof ziet, kwam er een van de eerstvallen van de hegenpriester. Doet ze Petrus vernaam, die
wist je dit te wien. Hij is ik een van haar. Petrus zei, nee. Een setje letter zijn gewoon van omstanders in Petrus. Ja wees, jo ben een van haar. Jo ben ons, ik een Galileër. Maar hij begon te vlokken en te zwarren. Ik ken die man net, met je met hebben. En voor de nij kraaide de wanne voor de tweede keer. Toen kwam Petrus de woorden van Jezus in het zin. Moet Jezus in hem zijn hier. Eer te wanne, twee keer kraaid had. Ze is 3 keer zijn hebben. Dat is mij net gisteren. En hij begon te schreeuwen. Priesters, al hier in de morgen, met de oudsten, de wetleraars en het hele Sanhedrin, tot een besluit komen weer. Onze Jezus brachten hem voort en leverden hem oor aan Pilatus. Pilatus vreeg hem, ben je de koning van de Joden? Jezus antwoordde, stelde Pilatus een vraag. Zes je Joden neer op? Jezus, wat ze alle jaren zien jou inbrengen. Maar Jezus antwoordde niet meer. Dat Pilatus weer verwonderde. Pilatus plichtte bij feesten een gevangene vrij te laten. Hier dat de meesten om vregen. Nou ziet de krekt een Barabbas vast met de rebellen die bij een oproer en moord dienen. Het volk kan mij de vraag aanzetten dat er voor haar een dwaas wat er wend weer te kwam. Pilatus antwoordde: wil je dat ik de koning van de Joden vrijliet? Wat hij hier wel van verstaan, dat de heilige priesters Jezus uit de oorgunst onoverleveren hier. Maar de heilige priesters stokelden het volk op om te zeggen dat ze liever Barabbas vrij hebben willen. Pilatus nam het woord en zei: wat moet ik doen met hem? Die je de koning van de Joden nemen. En ze schreeuwden: Slaat op de kruis! Pilatus zei: zijn haren, wat voor kweer had er dan hier? Maar ze rapen naar moeder. Slaat op de kruis! Omdat Pilatus het volk Asenia hoor, liet er Barabbas vrij. Maar Jezus liet de gisselen. En daarna leverde hij hem uit om aan het kruislijn te worden. De soldaten brachten hem in het voorhof in, dat het oude aardgebouw weer. En ze roepen naar hele ploeg binnen. Ze sloegen hem een porperen mantel om, frisselden een kroos van stikkels en zetten hem die op. Toen brachten ze hem de soldaten groot. Heil Jo, koning van de Joden. Ze sloegen hem op de holle
Doet ze ophouden bij gekkenstekken, dien ze hem de porperen mantel aan en zijn eigen kleren weer aan. Toen brachten ze hem naar buiten om hem aan het kruis te slaan. Ze vergen van Simon en Sirene, dit van het loon der voorbij kwam, dat er het kruis van Jezus dragen zou. En Simon, wie Alexander en Rufus had heet, ze brachten op het streef van Golgotha. Dat is oorzet. Het plak van de hollekrum. Ze wonen hem Winjan, mijn middelde trog, maar hij wekerde die. Sloegen ze hem aan het kruis. Verpatten zijn kleen en lotten erom wat elk krijgen zou. Het wiedemaars nog een woorden doet ze hem aan het kruis sloegen. En als opschrift dat zijn schuld aanjoeg, steen de boppen koning van de Joden. Dan lieks met hem sloegen ze 2 rovers aan het kruis. Eén rechts en één links van hem. Dit voorbij kwam, hoenden hem, schotholden en zijn haha, oh, die de tempel in 3 dagen weer opbouwste. Stap voor het kruis aan en help die zelfs. Ze praten de hegenpriesters en de wetleraars ik. Ze gneesden er mijn waarom en zijn oren had er open. Hemzelf helpen, kende net. Die Christus, die koning van Israël.
Let hem voor het kruis uitkomen. Dan kennen wij Tjen en Leeuwen. Niet bij hem kruisen weer, honden en ik. Om 12 uur waren het zuster, het hele lang uur. En dat worden om 3 uur dag. Om 3 uur raap Jezus roept. worden het vakkleed van de tempel Mitzwa van boven naar onderen. Daar stier een officier bij, lik van hem, doet die
onder stien voor de ingang van het graf. Maria van Magdala en Maria, de mem van Jozef, zeggen waar de dellei waard. Oh